Laten we met de kapitein praten, ja. U bent kapitein geweest, niet op een oorlogsschip, maar onder meer op een cruiseschip. Hoe heeft u gekeken naar het Italiaanse drama? Ik heb er naar gekeken op de manier... Goh, dat is een bijzonder ongeluk. Op een bijzondere wijze veroorzaakt. In mijn geval ook vergelijkbaar ben ik... met de schroef heb ik een rif geraakt. Ja, waar was dat? Dat was onder de Mexicaanse kust tegenover het eiland Cozumel. En hoe groot was de boot waar u toen de baas over was? Dat was een schip van 33.000 ton. En hoeveel mensen waren daarop? Er waren 1177 mensen. Plus nog eens ongeveer 5.500 aan bemanningsleden. Is dit hem? 1600. Dat weet ik eigenlijk niet. Neem aan van wel, nee. Anders dan zullen ze hem niet laten zien. Nee, dat is de nieuwe Noordam. Ja. Maar een behoorlijke verantwoordelijkheid dus. Jazeker, ja. En nu was die kapitein, dat beeld hebben wij althans gekregen... Ja. Die zat daar met vrouwen. Ja, u had trouwens ook heel wat vrouwen om u heen in die tijd. Maar die zat daar een captain's dinner, geloof ik, te voeren. Ja. En het leek eigenlijk alsof hij meer een soort playboy was... die ergens aan het eten was, dan dat hij de baas over het schip was. Was dat in uw tijd ook zo? Zeg maar eerlijk. De momenten dat deze dingen gebeuren... dat hij aan die tafel zit, of met mooie vrouwen aan een bar of wat dan ook... die komen voor, maar dat is niet op het moment dat hij op de brug vereist is. Nee. Als het goed is. En u begon met te vragen, wat is de overeenkomst? Dat is alleen dat er een ongeluk gebeurd is. Maar de manier waarop... Ik heb alles gedaan om te voorkomen. Ja. En het is allemaal tegengezeten. Het is misgegaan. En omdat je met een team werkt... Ik doe dat niet alleen, die boot varen. Hoe groot is dat team, meneer Helene? Misschien is het handig om dat even duidelijk te maken. Want het lijkt nu een beetje het idee alsof die kapitein eigenlijk de hele tijd achter dat stuur moet staan... Nee, en die mag eten. Die staat helemaal niet achter het stuur. Er is niet eens een stuur meer. Precies. Daar ga je al. Verklaart veel, ja. Zoals iedereen het voorstelt, er is geen rond wiel. Het zijn joysticks of zo. Precies. Juist. En dat kan die van iedere plek van de brug kan die dat bedienen. Ja. Maar normaal gesproken, neem ik aan, is er een stuurman die dan achter dat... Dus op zo'n schip zijn bij aankomst, zeker als je zo'n nauw vaarwater doorgaat... heb je de gezagvoerder, de kapitein dan. Dan heb je 2 stuurlieden en dan heb je meestal nog een man voor de communicatie. Ja. En dan zijn er nog stagiaires of leerlingen of vierde stuurman, die moeten het leren. En die zijn ook aanwezig. Ja. Maar je doet het als een navigatieteam. Als een brugteam. Nu zegt die kapitein, jongens, vaar eens wat dichter langs dat eiland. Want dat vind ik even leuk voor de kelner, want die komt daar vandaan. En dan kunnen we even de zeemansgroet doen. Ja. Als u dat zou zeggen? Ja, nou dat zeg ik niet, want dat doe ik zelf. Want je bedient de motoren rechtstreeks vanaf de brug. Ja. En in mijn tijd waren dat combinators met een aparte boegschroef. Dat is niet met een telegraaf half vooruit en de leerling of de vierde stuurman die op half vooruit zet. Dat manoeuvreren gaat van een manoeuvreerstand. Ja. En daar staat de stuurman bij en die krijgt er ook een taak bij voor de communicatie. En de loods eventueel in zo'n gebied waar een loods vereist is. Maar die wordt wel degelijk gecontroleerd door zijn stuurlieden. En als die menen dat het goed fout gaat, dan zullen ze ook zelfs ingrijpen. Maar ze zullen ook bij tijds waarschuwen. Ze doen het dan niet? Dat weet ik niet. Dat hebben wij... Maar is dat in uw geval, als u nou zou zeggen... jongens, niet zeuren, ik weet dat het hier kan, ik vaar elke week, doe maar, dan doen ze het. Nou, als je weet, en je hebt daar wel meer gevaren... dat de standing order is dat je minstens 2500 meter uit de wal blijft... Ja. En je ziet dan dat je op 150 meter langs de rots... dan is er toch wel iets aan de hand. Gemaakt, ja. Maar zou in zo'n geval nou die kapitein, als hij dat wil... iets bijzonders doen, zou hij dat dan ook echt zelf moeten doen? Of vindt u dan dat je dat ook aan de stuurman kan overlaten? De stuurman die moet dat manoeuvreren sowieso kunnen. Want dat is direct de vervanger. Hij kan een appelflauwte krijgen of hartaanval. Dan zou de boot stuurloos wezen. Omdat alleen die kapitein die kan met die machines omgaan. Maar zo is het niet. Het is zelfs zo, de opleidingen van de nautici... en zeker op de cruiseschepen... die hebben vaak tot de laagste rang... heel vaak de bevoegdheid om eventueel als kapitein te varen. Maar ze hebben alleen het aantal vaarjaren nog niet... om de ervaring op te bouwen om met zo'n schip te manoeuvreren. Waar het hier nou op lijkt, dat is dat die kapitein dus heel ergens anders was... op het moment dat dat schip daar vastliep. Vindt u dat nou, is dat begrijpelijk? Of zou je zeggen, dat kan eigenlijk helemaal niet? Dat is in mijn periode dat ik gevaren heb... en dat is bij elkaar 22 jaar als kapitein, 20 jaar als stuurman... 42 jaar, is er nog nooit voorgekomen... dat in zo'n situatie er geen kapitein... In zo'n situatie is dat je dicht langs een eiland vaart, bedoelt u? Dat je zegt, als ik dicht langs een eiland vaar, dan ben ik altijd even op de brug? Wat is zo'n situatie? Aankomsthaven, vertrekhaven, nauwe vaarwaters, dik van mist, storm.
Dan sta je boven. Dan sta je boven. Maar toch ook in uw tijd, zeg maar de tijd van de Love Boat... was die kapitein iemand... Nou, die heeft hier die mooie pet liggen. Ja. Die ook, ik zeg, playboy is misschien niet het goede woord... maar een soort glamour vertegenwoordigt... die mensen die op die cruise zaten eigenlijk ook wel weer prettig vonden... want die wilden die kapitein op zijn schouder slaan. Ja, nou, er waren momenten zat voor dat dat kon. Want dan maakt het ook dagen dat er totaal helemaal niets in de weg is. Dat die man alle tijd had voor entertainment of sociaal actie met de passagiers. Wat ook door de rederij vaak op prijs gesteld werd. Dat je die passagiers het naar de zin maakt. Ja, en wat verstaan we onder naar de zin maken? Met z'n dineren, een spelletje doen, een borreltje drinken. Ja. Dat, is... En plotseling hoor je krak. Ja. Maar dan heeft hij niet van tevoren goed gekeken waar die boot vaart. Nee. Hij zal zich van tevoren... Zo'n reis wordt helemaal besproken, ook met de stuurlieden. Ook een aankomst in de haven wordt besproken. Dan heeft hij zich niet goed voorbereid op wat hem te wachten staat. Want als hij dus zo dicht langs een ondiepte of een rots... dan hoort hij op die brug te zijn. Hij heeft zich als een ster gedragen, hè, voor zover we het nu een beetje merken. Hoe bedoel je als dat hij zelfs nog eten heeft besteld bij de kok... nadat de scheepsramp zich al had voltrokken. Ja, nou, dat is dus heel absurd. Dat is in de hele christelijke koopvaardij nog nooit voorgekomen. Zulke soort tevreden. Ja. Want daar staan wij ook. In eerste instantie was ik enorm geërgerd doordat deze man... Er was niets aan de buitenwereld bekend hoe het gebeurd was. Maar hij werd, als een misdadiger werd hij eraf gehaald. Omdat hij zo snel dat schip af was. Wij hadden geleerd dat de kapitein als laatste van het schip afgaat. Ja, dat is onzin. Dat was toen al niet bekend. Nee, dat is helemaal geen onzin. Nee. Maar dat was niet bekend. De eerste informatie van de pers kwam... boot op de rots gelopen, de kapitein is gearresteerd. En er was geen woord over gerept wat er voordien is gebeurd. De hele rare dingen zijn er gebeurd. Maar als u het nu bekijkt met de informatie die u nu hebt... in de politiek heet dat met de kennis van nu... hoe beoordeelt u dan de daden van deze kapitein? Dan vind ik het gewoon een playboy als het inderdaad zo... die heeft indruk willen maken. Een groet zeggen en heel dicht langs varen. Wij trokken 3 keer aan de fluit. En dan wisten ze ook... Trokken 3 keer aan de fluit? Ja. Dan bedoelt u de stoomfluit? Of in het begin waren het stoomfluiten. Ja. En dat was inderdaad een hendel. Nam uw vrouw wel eens mee op het cruiseschip? Die is ook mee geweest. 3 weken 1 keer. Want in totaal heb ik ongeveer een kleine 2 jaar op de Noordam gevaren. En zij is wel eens mee geweest. Maar mevrouw zit hier, laten we eventjes aan haar vragen... als er een microfoon in de buurt kan komen. Of u heeft een microfoon? Er hangt er eentje aan. We zagen net de foto van uw man met al die jonge dames. Was u daarvan op de hoogte? Achteraf. De kennis van nu? Dat zie je pas later. Maar wat was uw reactie? Dat hoort erbij of zo? Of, Nou, ik ben toen eens een keer mee geweest en... Ik vond het een frappant verschil hoe de situatie was op zo'n cruiseschip. En zoals het was met... en zoals het op de Nederlandse ferryschepen toe ging. Ja, dat vond ik wel een enorm verschil. Ik moet eerlijk zeggen dat ik wel genoten heb. Want ik ben 3 weken ontzettend gefêteerd. Alleen maar omdat ik de vrouw van de kapitein was. Nou, wat was het grote verschil tussen de ferry en deze vorm van vervoer? Ja, er waren ook heel veel mensen aan boord. Dat was het verschil niet. Maar het is heel typisch als je dus ergens een fotoshop ziet... en daar hangen dan honderden foto's van je man met passagiers... die ze allemaal graag mee naar huis willen nemen. Zij wou uw man mee naar huis nemen? Nee, ze willen allemaal mijn man mee naar huis nemen. De foto's. Nee, maar qua sfeer, hè, ik vond dat gewoon heel bijzonder. Want met excursies, ik heb natuurlijk in die tijd zoveel mogelijk excursies gemaakt... want het was toch allemaal gratis. En iedereen wou dan naast me zitten. Alleen maar omdat ik de vrouw van de kapitein was. Dus dat is op zich natuurlijk wel leuk om mee te maken. Maar daarom heb ik ook op een dag tegen mijn man gezegd... volgens mij word je hier aardig verpest. Oh ja? Gingen we een beetje naast je schoenen lopen? Nou, ik denk dat je dus als je daar gevoelig voor bent... dat diverse mensen naar de bol kan stijgen. Dus ik denk van, je wordt zo op een voetstuk gezet. Dat je erin gaat geloven? Ja, dat zou best nog eens kunnen. Drank, hè? Nou, dat is tegenwoordig... in uw tijd? Er wordt aan boord gedronken, en dat was niet verboden. Maar iemand die op wacht ging, zowel in de machinekamers op de brug... Er werd wel degelijk gecontroleerd. Wij kregen op random, willekeurig werden wij ook gecontroleerd. Vanuit Seattle bijvoorbeeld kwam er een bericht naar de scheepsarts. En die kreeg dan op welke mensen dus gecontroleerd moesten worden
op drugs of drank. En daar zat de kapitein ook wel eens bij? Ja hoor, die werd ook gecontroleerd. En? Prima. Oh. Ja. Heimwee wel eens? Heimwee heb ik niet gehad, want dit waren korte reizen. Maar ik heb ook reizen van 10, 11 maanden, soms bijna een jaar gemaakt. Maar dat was bij de andere rederij Rotterdam Sloot, Bindenees. Maar goed, je kunt, als kapitein ben je de baas. Ja. Maar op het moment dat je schip strandt en kapseist... Ja. dan is geloof ik iemand anders de baas geworden. Hè? Want we hebben toch wel die mensen van de havenautoriteiten horen schreeuwen naar die kapitein. Ja, van... dat was de Coast Guard, hè? Die dus ook voor de begeleiding zorgt voor zijn schip. Die schijnt van tevoren ook dus gewaarschuwd te hebben. Maar om nog even over die overeenkomst. Ja. Hè, daar is schade gemaakt. Ja. Ik heb alles gedaan om het te proberen te voorkomen. Ja. En je krijgt bij dit geval de indruk... hij heeft er alles aan gedaan om het zo ver te laten komen. Ja. Ja. En even voor de overeenkomst dat is verder niet... Uw schip is niet gekapseist. Nee, Uw schip is gewoon blijven drijven. Dus één schroef had de schade. Ja. En de as was krom wel 7 miljoen dollar schade. Ja. En de passagiers moesten geloof ik wel met het vliegtuig terug naar huis. 1177 passagiers gingen met het vliegtuig naar huis. En de cruise was klaar. Ja. Heeft u daar ooit nog een boete voor gekregen thuis? Ik heb geen boete gekregen, maar dat komt voor de Raad van de Scheepvaart. En die trekt daar gevolg uit. En daar zijn ook consequenties aan verbonden. Ontslag. Dus u bent uw baan kwijtgeraakt? Nee, want de Stena Line die vroeg voor uitspraak van kom alsjeblieft weer terug. En daarom vind ik dat nog steeds ook de beste maatschappij. En de Stena Line, daar is die S van? Daar is de S van, ja.